Yeah, Fresh Prince of the Drone Die speaking, man, free floppy. ADF shit, baby. Northside or no side? FPVN shit, ZZ gang all day. Weet hoe we rocken gejurken, Rip Ilias, gang gang. Maar honger is onbegrijpelijk en daarom strijden we. Ik ben zeker van mijn zaak, je moet niet aan me twijfelen. In de foto mooie dames hier en daarom kijken we. Ik laat ze komen naar mijn ens en daarna dan jaai ik ze. Ey, want die bittas die zijn tijdelijk en dat is feitelijk. Je wijft een meid, ze doet je vies, helaas daarna begrijp je me. Dat is te laat, maar beter laat dan niet. Ik zie mijn vader niet. Ik heb dikke stapels in mijn zak als je me laten zien. Maar vraag me niets, ik krijg Gies en Lottie als ik stapels zie. Ik heb lopen overleven, mama zag me dagen niet op bureau, maar we praten niet. Die druk die klaart me niet, ze willen weten wie de dader is. Ik ben de dader niet. What?